is nog niet gedaan. Daarom ben ik maar alleen naar de film gegaan. Maar net toen de zaal in het donker was voor het begin, zag ik haar binnenkomen aan de arm van mijn beste vriend. Ze hadden plaatsen op de rij voor mij. Dus hoorde ik de woordjes die ze zei. Zo heb ik hem een half uur lang bespied. En toen ze samen vrolijk hardop lachten, slikte ik van verdriet. Wat een trieste film. Wat een trieste film. Ik stond toen op en ik rende naar huis. Mijn moeder vroeg: hey, wat doe je nu? Al thuis? Ik wou het niet bekennen, dus ik zei: ach mam, zo'n trieste film is toch niets voor mij. Wat een trieste film. Wat een trieste film.